de Piratentoppers in een heel andere bezitting. Want Harm, je bent de grootste ineens. Ja, die tabletjes die ik de vorige keer heb gekregen van William de Kater, die hebben wel geholpen. We hebben wat groeihormonen hebben we er tegenaan gegooid. En we hebben gedacht van, nou ja, dit moet het nou lukken vandaag of morgen. Maar het is vandaag gelukt. Zo ineens. En zijn jullie een beetje bijgekomen al van het WK? Ja, wel, natuurlijk wel. Kijk, Harm die wou het nu een keer vanaf hele grote hoogte bekijken, is gelukt. En ja, het WK was een onvergetelijke belevenis. Ja, we zijn al zo lang terug in het mooie Nederland en als ik dan hier vanmiddag kijk, dan was dit toch minimaal net zo mooi. Ja, we hebben een hele mooie medley gemaakt, de Zuid-Afrika medley. En ja, heel veel mensen denken dat het dan ook echt met het voetbal te maken heeft. Maar dat is dus niet zo. Het zijn al die oude liedjes uit Zuid-Afrika. En ja, dat is elke keer bij elke optreden weer heel succesvol, dus dat is leuk om te doen. In september komt er een nieuw album. En 20 september. 20 september, ja. Nou, hij heeft een geheugenknobbel. En dan komt er een album uit en daar staan heel veel medleys op. Eigenlijk een beetje de bekende medleys die iedereen eigenlijk kent. En er staan ook nummers op van de Piratentoppers zelf, die echt geproduceerd zijn voor de Piratentoppers. Dus echt vier eigen nummers. Ja. En het leuke ervan is, een van de nummers die gaat eigenlijk ook over piratenliefde. Dus wij hebben niet alleen de naam aangemeten gekregen van de Piratentoppers, maar we zingen ook eigenlijk over die piraten. En we vonden eigenlijk toch wel, of niet, dat er een liedje moest komen van de liefde die al die jongens met die grote antennes hebben voor de piraterij. En ja, daar gaat eigenlijk ook het hele liedje over, dus dat is wel heel leuk. En gaat dat dan ook misschien de volgende single worden? Nou, we gaan eerst kiezen voor Als de maan daarboven lacht. Ja. En daarna gaan we ons laten verrassen en gaan we zelf eens... we zitten veel met elkaar in de auto, is om het tafeltje wat we niet hebben in de auto. Maar gaan we eens kijken of samen met de maatschappij ook wat de volgende single wordt. Dus eigenlijk, ik hoop het. Het is een leuk liedje, dus we laten ons verrassen.